je zit op een maandagavond in een uniform. Lekker goed. Nou, dat is eigenlijk heel speciaal vandaag. Vandaag hebben we de jaarvergadering van de Vrienden van de Harmonie. En de Vrienden van de Harmonie zijn eigenlijk goede sponsoren van ons club. En ja, die zorgen ervoor dat wij eigenlijk goed in de uniformering steken. Dus ondanks hebben ze ons zeker met het oog op de toekomst voorzien van nieuwe blouses. Van die softshelljassen en dergelijke. En dat eigenlijk een welkome aanvulling voor de toekomst. Zeg, is het normaal als op een maandagavond in een uniform hier kunt zitten? Nee, dat is niet normaal. Maar waarom? Dat moesten we van Laurens. Normaal zit ik geen gewoon kleren. Oké, maar hoeveel is dat raar nou? Nou, ik heb geen normen te jagen, dus Dan heb je het geld. ik heb het graadje, ja. Ja. Maar even serieus, waarom heb je nou een uniform aan? En ze zijn dan ook nu gelegen, of niet? Ja, we hebben inderdaad nu uniformen. We hebben dus de dames het concertkleding. En de heren hebben een fijne zwarte blouse met een logo. We hebben nu jassen gekregen. En we hebben de Vrienden van de Harmonie aan gesponsord. Goed. Dames en heren, het is 8 uur en zoals gebruikelijk is dat ook de start van de vergadering. Zoals gebruikelijk starten we met koffie en vlaai. En straks na afloop, nadat we de harmonie bezocht hebben, dan is er nog altijd even een gezellige nazit. Dat hier er ook bieden. Het belangrijkste doel van Vrienden van de Harmonie, wat is dat? Geld bijeenbrengen voor de harmonie. En ik ben sinds 10 jaar ongeveer penningmeester. En we hebben al diverse dingen kunnen doen. In het begin waren het eigenlijk meer instrumenten kopen. En nu vorig jaar dan de nieuwe uniformen. En we hoeven geen geld over te houden. Maar we overleggen altijd met de harmonie van wat kun je gebruiken. En dan wordt dat gedaan. Eens in het jaar dan schuiven we aan. We hebben nog het vorig jaar geloof ik, hoewel zelf niet veel verstand hebben van muziek. Zijn we neven de leden gaan zitten en hebben we met kunnen kijken en hebben we uitleg gekregen wie dat allemaal zit. Ja, het is toch een stukje betrokkenheid. Het zijn natuurlijk geen 60 mensen wat hier herkomen, die betalen en die vinden het prima. Een kleine groep wat nog hier is meestal hier en die zijn dan ook heel geïnteresseerd en die gaan dadelijk met naar binnen. Dus het is, ja. Nee, je moet je zo voorstellen dat die is in de jaren 80 opgericht als een soort groep sympathisanten voor de harmonie. En dat, op een gegeven moment kreeg dat de naam Vrienden van Philomena. Nou, en die sponsoren, ieder jaar sponsoren die een bepaald bedrag, 40 tot 60 euro. Algelang dat ze met een tweede deelnemersgezin. En dat doen die die bijna al 40 jaar nu aan. Dus dat is heel fijn. En nu hebben deze outfit ons geschonken. Dus ze brengen ieder jaar geld bijeen. En daar zijn we heel blij met. Dat is toch een welkome aanvulling op hetgeen wat ze ieder jaar nodig hebben staan. Nu heb je op heel veel plekken de Club van 100. Wil je nog 100 hebben? Dat hebben we in de richting van het 100-jarig bestaan in 2021 hebben we dat bevorderd, maar we zijn in 78 blijven steken. Dus dat is... Nou, dan stel ik voor dat je toch gaat proberen om binnen een jaar naar de 100 te gaan. Altijd een nobel streven, maar tot maar een oproep. Hè. Dus, Doe jij maar een oproep? ja, we zijn altijd welkom. Hè. Dus, en het is 60 euro. 40. 40. Maar meer mogen. Gezinnen 60. Dus 2 personen, gezin 60 en 41. Dus het is, het is niks. Hè. En de beschermmuur komt er een 0 achter. Ja, dat kan ik niet dwingen, maar dat bedeent dus gewoon op een andere manier. We hebben een toekomstblik gericht met deze vereniging en daar zijn die vrienden onlosmakelijk aan verbonden. Uniformering is een deel daarvan, maar ook naar de toekomst, concerten en dergelijke. We hebben nog een andere opzet waar we in gedacht hebben. We noemen dat dan ook Philomena 3.0. En door, als ze nieuwe dingen wil ontwikkelen, wil organiseren, hebben ze ook wel geld voor nodig. En dus kennen ze niet zonder vrienden. En willen we de komende 100 jaar verder gaan, moeten we dat niet doen wie we het de laatste 100 jaar gedaan hebben. Dan moeten ze echt vroeg kijken, moeten ze met de tijd. Vrienden voor het leven. Zo gaat het, absoluut.